North West Europe faces a great challenge to shift towards a low-carbon economy by 2050. Municipalities are playing a huge role as they account for 70% of the energy consumption and CO2 emission. Public street lighting accounts for about 30% of the electricity consumption. The European project Smart Space is investigating how to reduce this. Een van de mogelijkheden is dus het plaatsen van LED-verlichting. Dat is sowieso al veel energiezuiniger. Maar eigenlijk willen we in dit project nog een stukje verder kijken van wat nou als we het systeem slim maken, zodat het zich echt aanpast aan het gebruik wat je op dat moment wil. Dan kan je misschien nog wel veel meer gaan dimmen en nog meer energie besparen. In een winkelstraat kan je bijvoorbeeld voorstellen, als je daar nu 's avonds loopt en al die etalages hebben hun verlichting nog aan, hoeveel licht er op straat is. En op dit moment hebben we dan gewoon de standaard verlichting staan, maar ook nog eens al dat licht wat uit die winkels komt. Nou, kan je het systeem nou niet een meetsensor meegeven waarin ze bijvoorbeeld het omgevingslicht meten, zodat je het openbare verlichtingslichtniveau kan aanpassen aan het licht wat er al is en wat bijvoorbeeld uit de winkels komt. Zo kan je dan eigenlijk nog een beetje verder dimmen, terwijl je toch eigenlijk net zo'n plezierige sfeer hebt op de straat. The Technical University in Eindhoven, which is one of the partners of Smart Space, organises workshops with 4 municipalities involved: St. Niklaas and Ostend in Belgium, Middelburg in the Netherlands and Tipperary in Ireland. Wij nemen deel met 2 zones binnen de stad. Enerzijds de stationsomgeving en anderzijds de omgeving van de Victorialaan, project Oosteroever aan de Baalskaai, waarbij we de verlichting nader onderzoeken en nagaan in hoeverre we de verlichting voor een stuk intelligenter kunnen maken, waardoor ze bijvoorbeeld 's nachts minder licht geeft, waardoor er minder verbruik is, maar waarbij ze ook inspeelt op drukte of andere weersomstandigheden. Wij willen eigenlijk de stadskern beter verlichten. In de stadskern komen veel functies samen. Je hebt veel mobiliteit daar, busvervoer, fietsvervoer, autovervoer. Je hebt ook veel mensen die gewoon naar de winkelstraat gaan. Je hebt er ook een uitgaansbuurt. Dus je hebt eigenlijk veel functies die samenkomen. En het Smart Lighting project, Smart Space project is erop gericht eigenlijk om verlichting aan te passen naar gelang de noden. At the moment we have about 16,000 street lights in Tipperary. About 2,000 of those lights are LED. The rest are very inefficient old LUCs, SOCs lights. They're not good, so we are looking at changing out all lighting in our area over the next 3 or 4 years. We are involved in this project to see what products are available on the market and to investigate what other things we can do with the lighting rather than just lights on, lights off. Dealing with other municipalities throughout Europe, we can see how other councils and other cities manage the changeover from the old bulbs to LEDs, and to get a better knowledge of how they manage that and how they deal with the power companies and the other parties. Wij gaan op 3 plaatsen in Middelburg gaan wij Smart Space introduceren, de smart verlichting. Dat zijn verschillende gebruikstoestanden. Dus we willen op een residential area willen we smart verlichting doen in het historische binnenstad. En eigenlijk een beetje in een gebiedsontsluitingsweg aan de kant van de stad. Waar je de overgang tussen de stad en het platteland hebt. En dan willen we kijken of er mogelijkheden zijn om toch hetzelfde verlichtingsniveau, hetzelfde gebruiks daar te hanteren. Maar wel met lagere energieniveaus, zodat we CO2 kunnen besparen. Docenten zijn natuurlijk altijd leuk meegenomen, maar het is ook wel interessant om eens met specialisten zoals een Technische Universiteit Eindhoven aan tafel te zitten. Of ook gewoon kennis te delen met andere steden. Want andere steden zitten met dezelfde problematieken. En dan is het wel eens relevant om eens te kijken van oké, hoe doen jullie dat, hoe pakken jullie dat aan? Dus die kennisdeling is zeker ook wel een meerwaarde. Smart Space visits Stratup's End in Eindhoven, a famous street with over 50 pubs and restaurants, which is really popular with crowds on weekends. This street is being turned into a living lab. New and innovative technologies are tested in a real-life situation. It all started out with smart light. The colour intensity and dynamics of lighting influences people's behaviour. The city wants to make use of soft and less light to reduce possible aggression. The lampposts are also equipped with cameras and microphones.
Het doel was om het Stratum economisch en sociaal beter te laten functioneren. Om agressie er wat meer uit te krijgen en meer sfeer. We zijn begonnen om te kijken van kunnen we met de openbare verlichting, als we daar in kleur gaan aanpassen, kunnen we er iets mee. Met allerlei design dingen, plantenbakken, ontworpen terrassen, geur. En kunnen we dan ook meten wat er gebeurt. Dus we doen 2 dingen. Proberen om gedrag te beïnvloeden van mensen. En het tweede is om te meten van werkt dat dan ook. And it seems to work. There is less fighting and the sense of security has improved. Living Lab is a cooperation between the city, police, university and entrepreneurs who deliver the equipment. In the former Philips industrial complex in the Streep S neighbourhood, smart lighting systems are being tested. It is not without reason that Eindhoven is known as the City of Light. Hier zijn we op Streep S. Dat is een voormalig industrieterrein van Philips. En we hebben ons ten doel gesteld, al in 2008, om met licht eigenlijk een experimentele zone te openen. Dat noemden we met een mooie zin Creating a Public Lighting Experience, waarin we de industrie, marktpartijen, designers, lichtontwerpers, maar vooral ook onszelf uit hebben willen dagen om andere dingen te doen met licht. Eigenlijk dingen die we nog niet kennen en te onderzoeken en samen met elkaar te ontdekken wat dat op gaat leveren voor de samenleving. Light designer Ellen de Vries is conducting research on the effects of lighting on pedestrian movement, social interactions, traffic and safety. Nou, ik denk dat heel veel steden daarvoor openstaan. Wat je ziet is dat lichtfestivals ongelooflijk populair zijn. Ze krijgen heel erg veel bezoekers. Maar hoe vertaal je dat nou naar de praktijk van alle dag? Want dan kom je dus ineens, dan is het tussen droom en daad wel een heel erg groot gat. Smart Space partners are invited to attend the City Under Microscope event in Rotterdam, organised by the LUCI Association, which is also part of Smart Space. So, LUCI is a membership organization. It's a network of cities. There are 73 cities all over the world gathered in this network for the past 15 years to work on light and lighting as an incredible tool to develop the city in terms of culture, in terms of economic, in terms of art, for the social aspect of the city. Light is something that brings people together, and the cities really have this as a core tool to develop themselves. The LUCI events starts with the inauguration of the new front lighting of Skilandshuis, one of the few old buildings in Rotterdam. 3, 2, 1, go! The municipality of Rotterdam has developed an urban lighting plan which integrates functional lighting with ambience lighting on a citywide scale. It is set up to guarantee safety and to achieve more efficient maintenance of public lighting, hence reducing energy levels and light pollution. In the residential area of INTERREG Noord, dynamic dimming is introduced. Hier hebben we een hele wijk dus gedimd met aanwezigheidsdetectie. Dus alleen als er mensen zijn is er veel licht. En als er weinig mensen zijn, dan dimmen we het met 10% of tot 10%. We kunnen iets van 80 tot 90% energie besparen. Maar ja, je hebt wel te maken met burgers en die accepteren dit niet altijd, dit soort dingen. Dus ja, dat is wel lastig af en toe. Furthermore, it's not easy to find contractors that are acquainted with the new techniques and who can install, maintain and repair smart lights. Also, it is not cost saving. Maar de vraag is wel altijd van mag energiebesparing, mag dat geld kosten of niet? Dus je moet nooit praten over terugverdientijden en dat soort dingen. We doen het echt voor het milieu. There are still many problems to be dealt with, but this is the future. Ja, volmondig. Ja. Als je ziet welke resultaten dat je hiermee kan halen. We hebben hier in dit project ten opzichte van conventionele verlichting. Dus er zijn eigenlijk 2 stappen. We hebben LED geplaatst en detectie. Een reductie van 80% energie gehaald. Ja, als we heel erg druk bezig zijn met het verbeteren van ons klimaat en zorgen dat we nog langer op deze planeet kunnen leven, ja, dan kan het niet anders dat we alle technologische middelen gaan inzetten om ervoor te zorgen dat we die doelstelling ook gaan halen en zo weinig mogelijk energie verbruiken, zonder dat we concessies doen aan veiligheid en de bruikbaarheid van de openbare ruimte.